laatste keer heb ik het nou over de richtingwijzer. Dat die steken weer. Nou, daar maken we weer een klusje van maatje, denk ik. Dus als ik even mee aan de gang, zien dat we die weer heel krijgen. Vorige keer had ik hem al even met een multimeter even met naar de spanning opsturen. Nou, dat staat er dus wel op, dus eigenlijk snap ik het net. Of, ja, ik snap het wel, hij doet het net, maar ik begreep het net. Dus klusje. Nou, ik denk eerst het alarmlicht eens even aan, dus even zien wat er nou aan de hand is en wat schetst mijn verbazing. Ja, nou doet het dus ook. Het spul kan er weer op. Heel raar. Nou weer een heel kwart klusje. Nou doet het weer net. Dan moet dat probleem ook oplost worden. Ja. Nou, dan zie je dus die kabeltjes, die rode en die bruine, die kwamen dus in de tiers met het schroefje. Dus dat, ja, ik weet het niet. Die hier in ieder geval een knauw hoorn. Nou, hij doet het weer. Nou kreeg ik een reactie op mijn vorige vlog waar ik vertelde dat ik die oprijken hoort van de drager, dat ik die hier opscode. Toen kreeg ik een vraag, maar passen dan of kist me dan nou wel kantely? En wat die vraag precies inhoudt, zeg ik meer machine laten, want ik ken deze lichtbak. Die kan dus kantely, zodra ik hem dus opklapt ha, dat dan in ieder geval die licht bos zichtbaar bleven. Maar toen vroeg dus iets, die vroeg, maar kist hem dan nog wel vastzetten, want dat kan bij mij namelijk net. Nu is het zo, dat hier zit een bout en moer. En die draait inderdaad heel straks in die gwatten aan. Dan ga ik hem al een beetje afsliepen. Maar het moet nog wat meer. Want ja, daar zit natuurlijk van die mooie grip, denk je, zit er wat aan. En dat het net helemaal roen is. Maar ja, het maakt het net uit dat er nog wel of net roen is natuurlijk. Dat ding, dat hoeft ik net oervast. Dus wat ik doe, ik sliep je dit gewoon helemaal roen. Zodat ik daar wat meer roem te gaan. Met een klusje. Ik bedenk gewoon alles. Dus, daar gaan we. Nog hier net al wat van beton. Zo doen. Nou, hij is aardig roem nou. Dus er zult nou eens een keer muziekje.
Nou, in principe past er mooi tussen nou. Dus ik denk dat dat de oplossing is. In principe zou ik gewoon mijn nog finere kap zou kennen. Maar ik denk dat ik een ambitie aanhaal, zodat het een beetje makkelijker wordt, maar dit is in ieder geval de oplossing. Dus iets. Nou, in ieder geval weer een klus afhangt. Dus gaat maar terug. Hè. Mijn projectjes zitten er nog wel onder te komen. En zodra ik daar het spul van ben, het wordt mooi waar. Dus de simmer komt er echt om. Dus ik ben een hele dag met die camper bezig. Prachtig. Snugget zien in juni. En wat is het heerlijk waar. Als we de beamchairs in was zetten, mooi beamen. En dan voor de rest maar in ieder geval genieten van het waar. Ik hoop dat Jim dat ik al je doe. Jo, bedankt hè. Jo, hoi. Nou, pakketje 2. Ik ben eindelijk. Ik denk dat het wel 2 een hele week door had of zo. Maar goed, beter laat dan nooit. Dus we zien wat erin zit hè. Altijd spannend hè. Klein materiaal. Misschien zei dit al genoeg. In combinatie met dit, want dit is dan wel het belangrijkste. Ja. En dit is waar het om gaat. En dit is het. Het is een gasontsluiting. Een gasontsluiting voor de bovenkant van de camper. Zodat we daar onze schottel op aansluiten kunnen. Nou, dat, zoals ik al zei, dat wordt dus een projectje. Dit gaat maar dus een camper zeggen. En vervolgens met alles aansluiten natuurlijk. Dus ja, heel benieuwd dat op me dat slag in gaat, want ik moet hem natuurlijk aansluiten op de bestaande gasleiding in de camper. En de bestaande gasleiding die broek ik van de koelkast, want daar gaat natuurlijk ook gas in. Dus daar kijk ik het aankoppelen. En dan, ja, hopen dat het werkt. Nou, dit is in ieder geval, hier ben ik al blij mee. En vooral dat dit zwart is, want ik woon dus net in wit. Dat is ook de reden dat het een beetje langer wordt, want wit is eigenlijk al heel wat te lezen, maar zwart dat is toch een probleem. En omdat ik aan de bovenkant alles zwart heb en dat witte vaak geel wordt en dat vind ik net mooi, moet ik deze dus ik beslist iets zwart hebben. Nou, we gaan goed naar net aan de slag, maar we gaan wel aan de slag. En nu is het een beetje zo'n denkje, waar komt er? En dan ga ik zelf toch ongeveer jaren. Dus het voordeel is natuurlijk, want hier zit een gasleiding boven. Dus die kan ik daar aan tappen. Ik zal het denkjes even laag met het scannen. Nou, dus dit is een gasleiding. En die rent hieronder, maar rent aan de band. En dan komt er hieronder in deze kast komt het lonen. Maar om daar nog in te prutsen, dat wordt al een derde kappeling te maken. Dat was al een dingetje. Want daar zit er
Maar ik ben bang dat ik er daar nooit bij kom. Dus ja. Hoe dan ook. Het wordt nu dagen. Nou, dit koper dat is zo zacht, dat is gewoon, wanneer is dat net al te roef doet, is het daar gewoon boom doen. Dus. We houden op. Sterke toeslag, ik zie in oren, dus einde oefening voor vandaag. Morgen verder. Inmiddels al aardig wat verder. Het materiaal is waar je bent. Ik had de koperen leiding binnen, de kappelstekjes. Ik had had ik het nog aardig aansluiten, dus je zit het T-stikje zit erop. Je gaat er aan mijn boogje, gaat er hier het gat in. En dan komt er in de kast eruit. Nou, ik had plak, had ik al een beetje met thee bewerken zodat ik dat zagen kan. Dus ja, dan komt nou eigenlijk het moment suprême. Dus het gat wordt erin zagen. Nou ja, dan wordt het serieus, hè. En vervolgens is het dan een kwestie van het koper een beetje op maat boegen, in de kastje aanlezen en dan hier aansluiten op een boetenaansluiting. Nou, we zullen zien. Ik boor hem eerst met een liets boor ik hem voor. En dan vervolgens kan ik er als met de gaten boor kan ik hem groter boren. Mijn gattenboor is correct iets liets, die is 74 en het gat maar 80 worden. Dus dan kan ik hem na de tijd dan mooi op maat meidje en dat het net te groot is. Nou, ik had geluk, want hij zit eigenlijk precies waar ik hem heb. Dus nu komt het spannendste gedeelte. Nou, dat doe ik even in net timelapse. Dan kan ik zien dat het goed gaat. De gat zit erin. Serieuze werk is die in. Dus ja, nu wordt het een kwestie van spul erin. En aansluiten. Ik zal hier eerst een beetje in hemel. Nou, de buis die hangt er. Die kan erin. Zo, past mooi. Alleen dan nog kind. Misschien wel heel belangrijk te weten. En dat is zo'n koperen buisje die in de koperen buis gaat, omdat die oors te snel in wat drukt wordt. Dus die doe ik er nog even in, dan het kneltje erop en dan is er dicht. Dan kan ik aan de bovenkant hem aansluiten en dan kunnen we testen dat er lijk dicht is. Dus we gaan even terug. Nou, we doen de afsluiter maar van een andere locatie eens een keer, in plaats van binnen. Want ja, op het einde voelt dus de microfoon uit. Nou, hij doet het nou, hè. Dus hij is weer opladen.
Ja, dat wie wel een projectje natuurlijk met deze meneer hier. Maar ik leer het werken hier fantastisch. Zelfs zonder microfoon natuurlijk, dus dat maakt het niet uit. Het is, ja, het is een heel mooi systeem en ik ben er wel wijs mee. Dus reis die gaat dit december gaat die naar Noorwegen. Nou ja, daar hoop ik dat we mijn protte broeken kennen. Dus boetenoorsluiting. Dus ja, dat is ons project. De volgende vlog dan laat ik Copa Ropta even zien. Copa Ropta, dat is een voetbaltoernooi wat je houden wordt. En daar kunnen verschillende teams aan meedoen. Nou, dat is volgens mij ergens ontstaan in 2014 al. En dat loopt eigenlijk steeds meer publiek. Dus ja, dat stuk je hem volgende keer even zien in een video. Ik ga het naar binnen, want de buren die ben bezig, dus daar zit maar in de railboor daar in de grond te ramen. Dus, maar dat zullen we zien in de volgende vlog. Van nu, maar we bedankt voor het zien. Abonneer even, dat kun je eronder. Trouwens, er zijn mensen die tekenen dat abonneren, dat is dan ergens op verboen best, dat is dan beslist zien, maar wat ik hoor, slaat natuurlijk nergens op. Abonneren is gewoon dat ik er een abonnee bij krijg en voor de rest jouw partij in ieder geval helemaal geen verplichtingen. Dus abonneer gewoon. Even een toem kom heen als het leuk voelt. Zet even wat onder de vlag, was er van viest. Misschien viest het helemaal niks, nou, zet staat eronder. Als je het maar normaal door, in normale woorden. Dus dan shot je maar weer de volgende keer bij Copa Ropta. Hey, ontzien.